Om 10 is iedereen welkom. Er zijn wel heel veel onbekende gezichten, dus na de babbel gaan we elkaar zien en bier drinken en babbelen. In ons café, ons tijdelijk café, babbelen we altijd over een bepaald thema. En daarna drinken we een goed pint en eten we lekker hapjes op het nieuwe jaar. Dit is nu al voor de 4e maal. Maar dit jaar zijn we naar hier verhuisd, want we zitten altijd in de foyer, in de manege. Maar we zeiden, met dit thema moeten we naar het PC. Gemfrit, ja, alleen Ben zit hier nu, maar Gemfrit is onze huisband geworden, dus die kon er niet ontbreken. Dit jaar komt het thema kansarmoede aan het woord. We hebben hiervoor 2 sprekers uitgenodigd, Mieke Vogels van Groen en Dirk Maskelier van Tienen. Ons teams boekbeeld Bernadette Stassens gaat het gesprek in goede banen leiden en gaat ook de sprekers en het thema toelichten. We gaan nu even over tot een paar praktische afspraken. Na de inleiding van Bernadette krijgen Mieke en Dirk ongeveer 20 minuten tijd om het thema toe te lichten. Daarna mogen jullie vragen stellen en we proberen tegen 9:30 af te sluiten. En dan drinken we een glaasje en eten we een hapje en dan kunnen we samen napraten. En we hopen in Tienen om een sociale en groene Tienen te hebben in 2014. Toch wil ik er even op wijzen dat dit jaar zijn er verkiezingen in mei. Mieke is lijstduur in Antwerpen voor de federale verkiezingen. Dan hebben we Andy 3, lijsttrekker in Vlaams-Brabant voor de federale regering ook. En zeker Bernadette is lijstduur in Vlaams-Brabant voor de Vlaamse verkiezingen. Nu geef ik het woord aan Bernadette. Ja.